Aruba tem um momento de crise. E mais que nós temos um momento de crise, que bonita é tá, quando nós estamos esta instância te uni para bom causa. Wij doen alles in opdracht van en op aanvraag van de Arubaanse overheid. En we hebben ongelooflijk goede contacten op verschillende niveaus met het beleidsteam, maar ook met het operational team. Helemaal met de rampenstaf van Aruba, de rampenbestrijdingsstaf van Aruba. En alle vragen worden daar, alle hulpvragen met de veiligheidspartners, wordt daar behandeld, bekeken en dan uitgezet. Wie kan deze vraagstukken oppakken? En zo koppelen wij ook op dat veiligheidsvraagstuk en zijn wij met Aruba, voor Aruba, steun aan het verlenen. En dat kan op verschillende wijzen. En die opties worden nu allemaal uitgewerkt. Daar zijn we druk mee bezig. En in welke verschijningsvorm het allemaal gaat voorkomen, dat weten we nog niet. We bereiden ons voor een heel palet voor. En dat doen we in overleg met name met de KPA en met de brandweer. Want dat zijn onze wat meer directere veiligheidsspelers. Maar ook een foundation tijdelijk ondersteunen is bijvoorbeeld zo eentje. Via de Arubaanse overheid zijn we daar gekomen. En zo helpen we elkaar allemaal deze moeilijke tijden door. Wij zijn een bedrijf van doeners. Wij doen veel. We willen de mouwen opstropen en we willen dingen uitvoeren. Daar zijn wij als bedrijf ook voor gemaakt. Bij ons bedrijf werken alleen maar van dat soort mensen. En nu binnenzitten in quarantaine, je houden aan de overheidsafspraken, is ongelooflijk moeilijk voor die doeners. Dus dat de keuken nu toch aankomt en zoveel kan produceren, dat de mannen van transport het konden verplaatsen, dat mijn Goede Doelencommissie kon connecten met die foundation, is allemaal echt geweldig. En we kunnen weer ons steentje bijdragen. En zo hebben we weer iets gedaan, een goed iets. Dus dat was echt geweldig. Het was fijn om te doen. En je merkt ook binnen het team, eerst werd er van nou gaat het wel lukken. En nu iedereen enthousiast. In plaats van 200 zijn we weer meer maaltijden aan het maken. Omdat iedereen gewoon heel enthousiast wordt en blij wordt van deze mensen. Toen wij aankwamen gisteren, hadden wij niet verwacht. We kwamen aanrijden, we stapten uit. Begon de rij die al stond van mensen die afhankelijk zijn van die gedoneerde maaltijd, begonnen te klappen. En dat zijn wij als botte Hollanders helemaal niet gewend. En daar werden een aantal mensen toch wel stil van. Dat is gewoon echt heel mooi om te zien. En geeft ontzettend veel voldoening. En we doen het graag. En het is leuk en ik word hier enthousiast van. Het zou mooi zijn als andere mensen ook gaan doneren, met name aan de voedselbank. Geef die mensen middelen om andere mensen te kunnen helpen. Het is echt een mooi instrument. Voor die Marinierskazerne Savaneta, Amita Vince Dompig, bij Arubiano News.